Welkom terug en leuk dat je er weer bij bent bij een nieuwe bierreview hier op het kanaal van Bier met Menno. Het is nu alweer bijna 3 jaar dat ik dit kanaal ben begonnen, dus hij bestaat bijna 3 jaar. En ik zit te denken om misschien wel echt een speciaal bier te gaan reviewen op het 3-jarig bestaan van Bier met Menno. Dus laat het even weten hier beneden in de comments. Uiteraard, dan ga ik even kijken wat ik ga doen. Maar vandaag is het tijd voor een van mijn favoriete bierstijlen die ik graag wil drinken, soms en soms een tijdje niet. Maar nu is het moment weer voor een, jawel, Black IPA. Black IPA, ja, lang geleden, nou, ik denk misschien een maandje of 2 op het kanaal, of 3, ik weet niet precies, maar vandaag is het weer zover. In het bier van Walhalla uit Amsterdam, Kratos, een Black IPA, en zoals jullie kunnen zien, altijd wel een gaaf, leuk etiket van Walhalla uit, nogmaals, Amsterdam. Er staat op, het volgende op het blik. Hij komt 5,5% aan alcohol. Ingrediënten zijn water, gerstemout, hopgist, en de hops zijn Taulus en Centennial. De minst houdbaar is die onderzijde, dat is, kan ik dat zien, 1 oktober 2024. Dus nog meer dan een jaar goed, minder dan een jaar goed trouwens. Walhalla staat ook, ja, Walhalla, daar heb ik er al een paar van op het kanaal staan. Black IPA, sowieso een Black IPA, dat weet ik 100% zeker. Misschien ook wel een normale, of normale IPA, gewoon een IPA. We gaan een glas erbij pakken, want we gaan hem natuurlijk een eerlijke review geven. Klein sisje, hij zit wel lekker vol. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Nee, er komt een belletje uit. Glas erbij en we schenken hem in. Lichtbruin schenkt hij uit in het glas. Ik ga hem even zo inschenken. Hoppa. We zetten het blikje weer even mooi neer. En... maar in het glas is hij wel... nou, zwart wil ik niet zeggen, maar... je ziet er een beetje bruin, zeg maar. Hij is niet helemaal zwart. Ik denk dat jullie hem wel helemaal zwart zien. Schuimkraag is licht mokka-achtig. En hij blijft ook wel goed staan, zoals jullie kunnen zien. We gaan gewoon even kijken wat deze Kratos Black IPA van Walhalla uit Amsterdam doet in de neus. Koffie. Roasty. Ook wel een beetje... ja, hoppig sowieso, hè, hoppig. En ook wel licht fruitig, vind ik. Ja, ik vind hem licht fruitig. Dan moet ik een beetje denken aan de grapefruit. Schuimkraag staat nog steeds, hè. Mooi. We gaan gewoon meteen door naar de smaak. Ik zeg, proost. Oeh, bitter. Hij is goed bitter. Koffie, roasty, gebrande mouten, proef ik ook wel. Wat je eigenlijk ook wel een beetje verwacht hè, van een Black IPA in die bierstijl. Ook wel een beetje fruitig. Wat ik net zei, het komt ook wel een beetje bij die grapefruit. Maar het is ook goed bitter hoor. Echt, ik heb Black IPA's ook wel eens gedronken die minder bitter zijn, maar deze is echt goed bitter. Ik hou ervan. Sommige mensen houden er niet van. Ik kan. Maar ik hou er wel van. Mm. Hopper. Roasty. Chocola een klein beetje. Ik kan hier sowieso wel van genieten hoor. En dat ga ik vandaag ook gewoon doen. Hè? Ja. Cijfer voor het bier van Walhalla uit Amsterdam. Ga ik nog steeds geven. Hè? Doe ik gewoon. Want de review moet je cijfers geven. Vind ik althans hè. Ja, die bitterheid, die blijft ook een beetje hangen als je hem hebt doorgeslikt. Ik vind deze Black IPA echt bijna 9, zeg maar een 8, ik zeg gewoon een 8,5. 8,5 hier bij Bier met Menno voor Walhalla hun Kratos Black IPA. Ik vind hem lekker. Ik ga hier zeker sowieso rustig aan mee doen, maar ook lekker van genieten met dit gure weer vandaag, want het was niet best vandaag. Dat was het voor deze bierreview. Laat me even weten wat jullie van Black IPA's vinden.
van Valhalla, of jullie bieren van Valhalla wel eens hebben gedronken, ben ik zeker benieuwd naar. En dan ga ik even denken wat ik de, welk bier ik ga reviewen voor mijn 3-jarig bestaan hier op YouTube van Bier met Menno. Als jullie suggesties hebben, hier beneden, hè, je kent het. Ja, dit was hem voor deze bierreview. Ik ga ervan genieten. Social media hier beneden in de beschrijvingsbox, zoals Facebook, Untappd en Instagram. Volg me daar ook even. Maar dan zie je nog steeds elke keer welk bier ik drink en welke bieren ik ga reviewen voor mijn YouTube kanaal. Ik zeg, ik ga ervan genieten. Ik zeg, proost en tot de volgende keer. Maar weer.